Zeg, weten jullie waarvan de Severijnsen eigenlijk afkomstig waren? Ik wel. Ja? Ja, ja, wel ja, altijd. Altijd is van de Kempen. In Geerle stonden ze. Ja. De kermismannen, hè. Dat wist jij ook. Ja, dat wist ik. Ik heb zelf nog, ik denk, een stuk of 30 bonnen gekregen van uw onkel. En mijn zoon... vader thuis waren ze met 17 kinderen. 18, ja. 8 broers en 8 zussen. Ah, wel, mijn zoon was daar 6, 7 jaar. En ik was aan het wandelen met mijn vrouw. Ja, Alex, ik wist niet wie dat was. Ik ben de onkel van Sis. Of de kamelenrace was dat. Of die kamelen. Ik ben 3 uur voor de ding gebleven. Alleen nog. Ja, echt gratis gekregen van de onkel van de Sis. Dus je was aan het vertellen, grote familie? Ja. En ze stonden bijna allemaal op de kermis. 16 van de 17. Ja. De enige die dat niet deed? Dat was onze pa. Wij deden dat 1 keer per jaar op de kermis in Turnhout. En daar stonden wij met de kop van Jut, de namer. En als er geen volk was, dan pinkte onze pa. En dan pakte ik die namer. En dan sloeg ik. Bam, ding. Ding, ding. En dan staat er zo'n kerel zo. Een boom van een vent. Dat was dan 20 frank. Moest je betalen, mocht je 3 keer slagen. Maar voor 3 keer neigde hij aan die bel te wandelen. Als je het minste dat jij een klein beetje scheef slaagt. Dat komt echt puur op precisie. Ja. En die sloeg dan. Ding, ding. En die derde zo. Juist niet. Ja, nog eens proberen. Hop, weer 20 frank. En als dat zo'n heel brede was, die dan niet 3 keer de bel roept. Hè. En die ging door, dan pakt iedereen met 1 hand vast. En dat was dan echt zo naar boven, ronddraaien. En ding, met 1 hand, sloeg ik bel. En dat was dat. Ja, kijk eens achterna, kijk. Ja, ja. En dan kwam die terug 20 frank. Dus dat was een gevierd zakenman eigenlijk al. Dat is een jonge periode. Allee. Ondernever. Ja, dat is mooi. Dus ik ben eigenlijk een voorraap. Ja, een voorraap, dat is mooi gezegd. Ja.